om 12 uur thuis zijn. Erik, Kevin en Raymond. Via de tuin naar het Vondelpark slopen ze weg. Daar zijn we een shawarma-zaak ingegaan. En toen zat er een groepje skinheads. Toen kreeg ik even een woordenwisseling met een van die skinheads. Nou, die stak. Kevin Duinmeijer is dood. Een zogenaamde skinhead stak Kevin in koelenbloede neer. Een taxichauffeur weigert de hevig bloedende jongen naar het ziekenhuis te rijden. Die taxichauffeur die hebben in de goot neergelegd. Kevin moest sterven omdat hij zwart was. Wij staan hier ter nagedachtenis van Kevin Lucas Duinmeijer. Lucas, heet hij niet meer, Lucas. Kevin is geschiedenis ingegaan als Kevin Duinmeijer. Maar het is Kevin Lucas. Dit is zijn echte naam. Hij verdient het ook, dat hij niet vergeten wordt. Kevin, de driedelige documentaire serie over de moord op Kevin Lucas.